Ik vind het een hele mooie, waardevolle dag. Sterker nog, gisteren hadden we ook al een hele mooie dag. En wat ik heel erg mooi vind, is dat we met heel veel verschillende meningen, heel veel verschillende opvattingen, heel veel verschillende soorten mensen, toch aan het zoeken zijn om naar een bepaalde community base. Er is veel enorm belangstelling van politiek Den Haag wat betreft de eilanden zelf en hoe men gaat met de regering van de eilanden zelf. Nou ja, natuurlijk moet er heel veel belangstelling zijn. Want laten we wel wezen, de eilanden zijn een onderdeel van ons koninkrijk. Dus ik vind het eigenlijk een verplichting dat we heel veel aandacht hebben voor de eilanden. Want het zijn onze broeders. En hoe kan politiek Den Haag verandering brengen in de samenleving op de eilanden? Nou ja, kijk, het is van belang denk ik dat we op zoek gaan naar een goede balans. Een balans in ervoor zorgen dat de landen een bepaalde autonomie kunnen behouden. Ze gaan over hun eigen beleid en beleidsinvesteringen. Dat aan de ene kant. Maar aan de andere kant hebben we natuurlijk wel een verleden met elkaar. We hebben een geschiedenis met elkaar. En dat betekent dat we wel verbonden zijn met elkaar. Dus aan de ene zijde denk ik van goed om ervoor te zorgen dat die autonomie blijft. En aan de andere zijde moeten we toch kijken hoe we vanuit Nederland een goede ondersteuning kunnen geven aan de autonomie van de landen in het totstandkoming van het beleid. Een groot voorbeeld zou even kunnen zijn dat een paar dagen geleden u gaat vragen aan de Kamer wat betreft de medische voorzieningen in Bonaire. Ja, kijk, het is natuurlijk zot dat we te maken hebben gehad met een kwestie als die ambulancevliegtuig die dan niet meer kon landen op Curaçao of op Aruba. Terwijl er heel erg dringende, urgente noodzaak was voor die zorg. Dat er uiteindelijk gekozen is om met een maatschappij aan de slag te gaan die niet op de eilanden kan vliegen, maar helemaal naar Colombia moet voor urgente zorgtransport. Dat is eigenlijk zot. Dus ik vind dat we vanuit de overheid daar echt wel wat van moeten vinden. En nou, volgens mij heb ik dat gewoon geadresseerd. En gelukkig vond de bewindvoerder ook dat ik in mijn gelijk stond. Het is misschien nog even om betere samenwerking te kunnen krijgen in de eilanden zelf. Tussen Aruba, Curaçao, maar ook Bonaire en de Best-eilanden met de Cas-eilanden. Om misschien nog de medische voorzieningen, de geneeskunde en nog een soort koninkrijksaangelegenheid even van te maken. Ja. Kijk, we hebben het hier over connectiviteit. En ik knip connectiviteit even als het mag even in twee. We hebben het over sociale connectiviteit en we hebben het over fysieke connectiviteit. De sociale connectiviteit, we hebben natuurlijk een verleden. Hè. We komen uit vanaf 2010. Voor 2010 spraken we over de Nederlandse Antillen, waarin de eilanden echt wel wat sterker verbonden waren aan elkaar, omdat ze gewoon een eilandengroep waren. Na 2010 is toch wel meer afstand gekomen, begrijp ik, vanuit de gesprekken die ik heb gevoerd, tussen de verschillende eilanden. En dat is zonde. Ik denk dat het logisch is dat als je op Saba woont of op Bonaire woont, ja, dat het je niet €300 of meer moet kosten om een familielid te gaan bezoeken op een van de andere eilanden. Want dat doet wat met je isolement, dat doet wat met de samenhorigheid, dat doet wat met de cohesie. Dus ik denk het versterken van die sociale band tussen de eilanden is van enorm belang. Anderzijds heb je die fysieke connectiviteit, waar ik net al enigszins aan refereerde, is dat we ook economisch elkaar kunnen versterken. En ik denk dat we daar ook voldoende ruimte is om afspraken over te gaan maken. Hoe gaat de relatie nu zien als men ziet dat er nog een rechtse kabinet wordt gevormd hier in Nederland? Men is bang dat misschien de banden zullen worden verbroken. Nou ja, kijk, we hebben echt wel te maken met een extreem rechts kabinet. Dat is zeker het geval. Gelukkig hebben we in de hoofdlijnenakkoord wel teruggezien dat dit kabinet, aankomend kabinet wel de banden met de eilanden wilt versterken. In ieder geval wilt behouden. Laat ik het woord versterken misschien nog niet gebruiken. En dat is wat mij betreft een belangrijk vertrekpunt. En ik denk dat we daarop het aankomende kabinet moeten gaan blijven bevragen. Maar ook moeten gaan stimuleren om die banden niet alleen te behouden, maar te gaan versterken in de toekomst.